Het nice wie ik dat de wijze op de skop maat. Kom je me wel eens? Nee. Nee, Nee, tja, dat dan net u. Het dat is klopt. altijd en dat stinkt dat erin. Ik gewoon ik dealers roen en ja, ik wil jij. Maar daarom, opknappen toch? Nou ja, Want we wachten beurt af zo. En de oerleg gewoon pakken. Jongen, daar was hij weer hoor. Wat zijn er nou weer? Het mag gebeurd. Nijsmakkers. Maar Roelof de Vries. In deze podcast praten we over het Nijs en het leven in Friesland. En krijgt de volgende drie mansjes werd voor de prijs van Ingen. Janko Christ. Dit mansje wie deze week werd drok bij filmpjes meidje. Arjen Boslaar. Dit mansje wie deze week drok bij gaswinning. En Siebrand Grasdijk. Dit mansje wie deze week weer de hele week drok bij artikeltjes schreeuwen. Oh. En mijn naam is Roelof de Vries en ik hoop me eigenlijk alleen nog maar dwaande bij dit programma. Nijsmakkers. Het nijste succes van Omroep Friesland. Janko. Ja, Dus blied jongen. hoezo? Bram de je. Bram, die je? Ja, de wolf. Team Anti-Wolf. Ook is team Anti-Wolf. Ja, Ze Bram. hem direct te pakken. de wolf op de Utrechtse heuvelrug, deesketten. Nou, Chapeau. ja. Slingers ken ik. Nee, ja, dat is sneu voor Bram. Oh, dat wel. Ja, Dat sneu valt voor een Bram. beetje medeleven. Maar ja. Maar dan Nee. is Vlinder Week duidelijk team Anti-Wolf. Ja. Zo de het toch op Ja, bij die wolven. nou ja, dit en is dan dan- gebeurt het en dan reageer je weer net Ja, enthousiast. dit is weer het orde uiterste inderdaad. Zo hoef ik net al meer. Arjen de Boer. Nee, maar... nee. Maar ons goed. stem uit. Nee, niks. Oh. Nee, doe maar. Wie is toch wel blied? Of wie is toch wel Nee, ik vond het verdrietig? sneu van die wolf. Ja. Dat wist ja. Ja. Had ik een soort reacties gekregen eigenlijk? Want dat just dan op Facebook is daar wel in aan Ik zie reageren. net op een beetje. Facebook. Nee, dat is wel verstandig trouwens. En sowieso, om daar nog over om te komen, doe hier zo'n best die een boer of die een wolf. Wat natuurlijk een compleet valse chinstelling is. En wie ben er lekker in mijn gang, Janko en ik. Ja. Maar het is net het in of het oor. Oh. Er zijn een heel soort houtvaardig. Wie kon gewoon beschermingsmethodes. We hebben meest en boerwerk is en de wolf. Ik in Team Friesland. Boerenwolf. Oké, nou ik ga helemaal geen zin in nuance. Dus we Nee. beginnen maar meer nice. Oh, Heel meer nice. Minder nice nog dan Bram die deed is. Want we binnen net weten. Lauwert is geen European Youth Capital van 2028. Het is Podgorica worden in de stad in Montenegro die de titel van Europese jongeren haatstad kregen had. Toch gaan we wat woen deze week. we zijn European Drug Capital. Ja, lekker man. Lokweesje jongens. Lauwert is kopper in de kampioen kooksnuiven. Goed in. En dat komt benamelijk door Fjouwen, toch? Of, Is dat? Wij werken in de media, dus wij doen dat. Is even het nice jongens. Uit het onderzoek uit het riool werd het blikken dat in het wetter van Ljouwert een bepaalde stof het meeste vaak komt. En daardoor dan blikken dat cocaïne een soort broek wordt in Ljouwert. Hetzelfde hield ik voor amfetamine. Dus Ljouwert is kampioen kooksnuiven en kampioen speedspuiten. Hij hem dat wel eens broekt. Dat is toch raar. Nee, ik heb dat nooit broekt. Beide net? Nee. Zo is dat wel eens wollen? Nee, ik op mijn fjouwer is nog een keer mijn koken speed begin. Ja, Maar daar leeft hij nou. ja, dat weet ik. Ja, je zal altijd nog in een midlife crisis komen. Ja, Dus dat dan, snel dan zit. is het misschien... ja, dat is misschien wel goed. Wat voor drugs has toch wel broekt? Ja, dat ik. Nou ja, ik heb. Zit dat een twijfel als dat vertel ik? Ja, ik heb wel wat. Nee, ik heb wel eens een ecstasy-pil broekt links en rechts. Maar valt die net onder amfetamine? Zie ik het ding? Nee, de werkzame stof van ecstasy is amfetamine. MDMA toch? MDMA. Maar het valt... Nou, goed. Het is de liefdesdruk, jongens. Hè? Dat is GHB. Ecstasy. We maken een grapkoor van het is een liefdesdruk. Maar ja, het is ook super verslavend. Ja, dit net, hè? Ja. Nou ja, en ecstasy, het probleem van ecstasy is natuurlijk meer rommel. dat het rommel wijzen kan en dat het van uit criminele circuit komt Maar natuurlijk. wil hè? je ook ecstasy proberen, maar je het wel goed testen van tevoren. Ja, En het- mijn maten. en het- festivals Is dit een goede disclaimer? Op Ja, en dan festivals kom is ik- het vaak testen litten, hè? Dus dat Ja. is wel een... Ja, maar hier in de stad ik gewoon. Ja, en dat zoek ik vooral dan als het al Ja. broeken worst. Ja, Nee, tuurlijk. Stiert van de treien van oh, Siebrand. nou al. De toptreien van Siebrand. Helemaal. de hele rubriek. Nee, we knippen net deze hele rubriek eruit. Janko, dat is sneu. Noem het treien, Siebrand. Kom Noem maar het treien. door. Had Roelof het neus van deze week ik volgen? Had er geloof het thuis van Ja. natuurlijk wel. Waarom zat had Roelof in Wist u nog wist nog net waar ik beginnen wil nou? Ik wel. Ja? Tu twee jaren? Nou, Dookje, Jookje, dus Ja. Does is het niet of Joost is het niet. Dat zijn twee vormen om hier aan te spreken. Maar wat ook wel gebeurt in Friesland, zijn mensen niet of het ouder binnen of hoger in functie staan, is net een van die beiden, maar een bij de namen nemen. Of een bij de titel. Ja. Hartpaken, weet ik veel, Hartpaken het voetbal van Just jongen. Dat doen we in Friesland wel en in Nederland haast net. Nee. Nou, dat Gerbrich de Jong is onderzoeker, die is hier onderzoek aan is al een aan de gang. Ze doen nou een oproep aan u's, aan Friesen, om te vragen van wat doe je hem. Dus ik ben bij hem wel benieuwd, hoe doe je hem dat bij mensen die
ouder als je hem binnen of een belangrijkere functie als je hem hebt. Ik doe het bij mijn huid. Echt? Ja, Ja, ik het niet, hè? huid dit en het huid dat. Ja, Ja. doe zus die overnuven, maar Nee, dat vind doe ik ik. zo raar, vind ik zo onpersoonlijk. Ik zou echt mijn dochter de skopje aan als ze het had. Oh. Ja, nooit normaal. Dus ik ik wel. Dat is toch zo onpersoonlijk? Neem even een ecstasy-pil, jongens. Nee, net letterlijk. Maar kom op, man. Het is mijn Die dochter. Die moet beschermen alleen net luistert mee. heid. Ze is Maar niet wat een persoon. zei ze dan? Ja, doe gewoon. Ja, ze zou ik wel eens heid hier. Maar ik een snoepje, dat wel. Ja. Hoe is dat maar net net boos te Maaikes- worden? Waarom is dat zo boos? Ja, omdat het gewoon echt zo onpersoonlijk is richting die dochter. Dat doe Die je toch net? frustratierubriek zit er zo'n aan. Noem het waar. Ja. Moet wel. Het is deze week de week van Sinterklaas. Op het moment dat we dit op televisie is, ben mensen misschien wel Sinterklaas ons vieren. Zit Sinterklaas misschien wel weer verder hoor. Dat betekent ik, in een week van Sinterklaas, Black Friday, had krijg best crisis komen eraan, dat het smoordrok is bij pakketpunten. Ja. En mensen die een vaak wel, je misschien ook wel, als pakketje bestelt, list het thuis brengen. Maar het gebeurt heel iets vaker dat het bij een pakketpunt bezwaard wordt. Nou, ja, en die had smoordrok, ze is onder oren op het Jervin. Zou je zeggen, we hebben hier aparte stellingen voor gebouwd. Juist om meer kwijt te kennen. Dus vooral in deze drukke periode. Dus doet dat zijn ding. Ja, want verneem je wel dat van de drukte? Ja, zeker. Nou, met Black Friday en met Sinterklaas, Christen. Dus het is volle drukker als normaal. Weet je net, wat doe je? Let je met thuis bezwaar je? Game gewoon de stad in, heel dan met pakketjes. Wikseljend. Voor de meeste ga ik wel de stad in. Alleen nog bepaalde dingen die kist ik net niet eens meer thuis bezwaar gelitten. Dat is vooral die tweedehands websites. Ik zou geen reclame maken, maar dan kist tweedehands goed KP. Dan mag het sowieso al best een pakketpunt op heli. Ja? Ja, ja. precies. Die. Ja, de winkel, ja, ze had er smol druk mee. En hier het laatste net hoe dat winkeltje onder Scraans in jou dat leeft echt nog puur daarop. Daar komen, daar litten mensen Ah, naar ja, kijken, dat dus ik wel. En hier vlakbij bovenop Friesland zit je weer op zo'n pakketpunt van waar de meesten van Caparis dan ik op mijn werkje. Ja. Daar is ik altijd smoor druk als de komst. Nou, ik hier wij toch de losjes loeken, maar Sinterklaas. En ja, ik kan het nou ook gewoon vertellen. Wat ze weet het al, ik ga mijn vrouw. Dat komt, ze weet het, omdat het pakketje binnenkwam. Ja, dit moet ook altijd mee oppassen, ja. Zij is die eerder bij de door. dat is ook wel een beetje dom, of net? Dat is een best wel dom. Ah. Ja. Ja, dus misschien dat derde Sorry, mensen, sorry. zeker bij dit soort cadeaus, net thuis bezwaar gelitten, maar op pakket met. Misschien kan hij het mij weten nou ik dat ik hun net heb. Ja. Dat is dan wel weer verdrietig. Maar. Ja, Zo'n mooi tip wezen van Janko. Pakketten net een zwaar Ik ben de stad gewoon in West, dat ken ik. Echt? Ja. Goeie tip. Ah, Ik ik vond zou het dat best wel wel leuk. een Dat is oproep. wel leuk. Nee, maar... Wat ben? Nee, dat is wel zo, maar zij hier dan nog wel ouderwetse plakboek en daar dan dingen uitknipt en dat woont ze dan hè, wissel. Dus nou, dat hebben we dan ophelden. Ah, leuk. Ja, best leuk. Dat is toch wel een leuke relatie met die mensen. Ja, zo nou en dan. Echt, soms. Noem maar in. Noem maar één. Ik ben gek op listjes. Ik denk, doe Roelof, ik. Ja, kaartjes, en listjes dan. kaartjes, Ja. listjes. En als het december is, dat is vaak het tijd van listjes. Ik hier al Duolingo kan mijn listje en een oershirtje van hoeveel als leert en hoeveel. Ik heb hitster kocht van mijn vrouw, ik voor Sinterklaas. Ja, ben ik listjes? Nou ja, quizjes toch? Oh ja. Oh, Dat sorry. dreamt, inderdaad. Ja. Hoe dan ik? Nou ja, Spotify kan van de weekend natuurlijk mijn Spotify rap. West Schenk is wat er was een soort luisteraars. Ja. En Google komt ik elke keer met het listje van waar gaan mensen een soort op zocht. Oeh. Dit hier. Moet het voor mij net even bier, hè? Zei je toe? Moet voor mij net even bier. Nee, het is net persoonlijk. Dat scheelt. Nee, maar ze Oh. kunnen wel landelijk zien. En ik per provincie. Het is net een oerstukje van wat is het meer zacht, want dan komt elke keer het waar op ons staan. Oh, ja. Zorg vooral naar verschouwingen. Nou, door eens in je gok, wat wij had Friesland en wij had Nederland het meest op zacht dit hier. Verkiezings. Nou, precies. Het lijkt vrij voor de hand. Net alleen een verkiezingsstemwijzer. Ja, Stemwijzer vooral. Verkiezingen zit erin Rob Jetten. Oh. Zit in het lijstje van de Nederlanders, net van de Friesen. D66 dan weer wel. Ajax FC Grains zit op 2 in Friesland. Nou ja, daar had ik wel wat om te doen West vorige week. Maar dat is... Ja, Maar die wedstrijd op die vorige wedstrijd juist. Want het wie toen Grains Ajax maar eentje fase en dat Ajax net kampioen was. ja, nou ja, in het lijstje van Google zit Ajax-FC Groningen. Echt? Ja. Stroomstoring Leeuwarden zit er ook in het Friese lijstje. Ja, daar Verder- sta je altijd op zitten googlen. Ja, dat weet ik. Nee, die is geen... Nee, ik kijk in internet, maar Nee. soms wel een beetje. Ah. Maar we hebben het straks ook nog gehoord. Dit is even een voor de teasertje. Sneak preview, ja. teasertje, ja. Verder komt het Friese lijstje redelijk oor in mijn Nederlands. Ja, Nederland-Spanje, stroomstoring, waarschuwing voor sneeuw, iPhone 17, duwtje blok. waarschuwing voor sneeuw. Die willen we elke keer hebben, maar die krijgen we nooit. Ja, Is niet. listjes, ik hou ervan en er zullen nog een paar komen dit hier. Wat zou je hem doen als je voorbij een wenning fietst en de sjorst in die wenning vlammen? Ja, ik ga dit. Ik wist Dat is een goed brug. Een dag na dat het nees weer zeg ik, Ron, ik ben een hoersdel. En dat ding is ik,
haardvuur op televisie. Nou ja, dacht ik, nou zoek de brandwacht bij je kennen. Ja, wat het nice is dat de brandwacht van jou, het man die te midden uitrieden is van een wenningbrand, onder de open Postmawai, één keer te plak wie de liek was net zo volle onder de hand. In de wenning wie een wel enorme vlammen te zien, maar op een grut televisiescherm. De bewoners zien het zonder wat in de gaten hebben de genieten van een sfeervolle vuur. Ja, kan gebeuren. Ja, Nou ja, maar het wel een geweldige foto op zijn minst. Want op de foto's is inderdaad 4 of 4 van die brandwachtman. Die helemaal in bepakking, helm op, zuurstoffles op een reg. En dan die stof van dat ruut. En achter dat ruut just dan inderdaad, ja, de vlammen die slaan achter het vlammen. die slaan achter het dak. Grut televisie Ja, bij de het is meeste op thuis, televisie, ja. Ik geloof, Janko, volgens mij, die zat van de week een nice foto van dier haast. Ja, geweldig. Dus, ja, geweldige foto. Dus, Leuk als we die foto nog eens hebben, maar die hebben we net. Die plakt weer de letter Oh, onder, top. jongen. Hij is al vaker let. maar Janko is een podcast, hè, dus dan kun je ja. sowieso niks zien. Wat maakt het even heel Boer Bart? Ja, boelbaar. Als dat Boer Bart maar krijgen? Ja, maar vertel het verhaal maar even. Het is een biologisch veehouder, Bartele Holtrop, oftewel... Wat zei ik? Biologisch. Biologisch veehouder, Bartele Holtrop. Oh, dan zit je meer gewoon op uitleid. Doe nog maar. Maar Rotstergaas, doe maar. Maar hij was dagelijks ophouden, maar hij pad was zijn bedrijf. Nevens de gemeente de Frieske Marrend voordat hij net onder vergunning. Nou, even een korte uitlis. Bartele wie boer, maar toch, als ik nou een restaurant begin, maar een winkel en een wordenstuin, dan heb ik een mooi bedrijf. Maar dat mag dus net, want daar had er geen vergunning voor. Beginnen bij Dijsjebrand. Bist u team gemeente of team boer Bart? Van wat ik nou weet, boerbart. Do, Arjen? Juridisch jongen ben ik team gemeente, gevoelsmatig jongen ben ik team Bart. Ja. Roelof ook geen nuance. Maar Nee, maar ja, goed, die mag toch maar. Boerbad. Waarom bist u boer Bart? Nou, omdat hij is gewoon een heel sympathiek figuur, maar een sympathiek bedrijf. Omdat ik ben een paar bij hem West. Hij het dieren, ja, om een reputatie te maken. Ja, dat ook wel eens. En voor het dierenwelzijn, beste wolwezen, dat had hij heel erg heeg in het vaandel. Bijvoorbeeld, hij had dan melkvee, maar hij liet de keeltjes er dan bij. En normaal, elke boer die heel direct de keeltjes vult, want oors dan soept het keeltje te volle melk op. En daar is het net voor bedoeld. Maar hij liet ze er wel bij, dus misschien met een handje vol boeren die dat doggen. Omdat het beter is voor het keeltjes, vindt hij. En ik voor de mem. dus hij neemt dat wel serieus. En het op die manier... Eigenlijk is hij heel erg aan het pionieren met zijn borkerij en dat soort dingen. Nou, had hij dat toch uitbouwd, mooie pannenkoeken gebeuren. Nou, en dat maakt, want op die manier is natuurlijk vertjen is minder. Want hij Precies. minder molken. Dus je Precies, hij maakt heeft minder horen wie molken. het En omdat hij dat zatoek op deze manier ompakt, kan hij meer marge eigenlijk op 1 liter molken krijgen. Ja, Ja, maar maar ik hoor dingen dat er natuurlijk dat er goed, hè. Ik bedoel, er wordt vaak zijn van de intensiveren, volle meer van een kei, dat maar we maar extensiveren, het moet al wat minder kei, het moet al wat liedskaliger, gesloten kringloop. Nou, daar is hij al heel erg met dwaan. dat is een positieve deel, hè? En dat is het positieve gedeelte. En daarom zeg ik, gevoelsmatig, ja, is het natuurlijk te krom verworden dat iets wat toch oerheden en toch gemeenten en provincies, dat Als voorbeeld als neemt. een soort Ja. borkje van de toekomst besjoen wordt. Dus ik even tussendoor, wat in het positieve agenda-stik van Jetten en Bontebal, kwam ik nog tjen, dit in. We zien veel boeren die voorop lopen en succesvol nieuwe manieren van werken toepassen. Ja, oké. Maar nou even naar het Maar hij, oorlog. nou ja, Wat zien, was toen daarna taal? ja, juist, Volgt hij dit dan? neemt dus te vier varop, want hij doet dit op een vergunning in 2020. Ja. Waarbij dus inderdaad die nevenactiviteiten bij voor hem steeds wichtiger worden. Hij maakt 10%, maar die Ja, van maar die dan 10% dus van hij zijn is boer inkomsten. en 10% ervan maar Maar van die Nou, en restaurants. dat doet hij net. Nou ja, Dus eigen schuld, dikke bult had ik hier dat vergunning is, voor. Jammer dan. dat is het juridische verhaal. Hij voldoet net aan de vergunning. En dan is natuurlijk het kloterige dat er in de omkrieten daar toch het waarschijnlijk iemand die er oerlest van ervaart of wat dan ook. Ja, de gemeentesite, we zijn benaderd vanuit de omgeving van Ja, Boer dus- Bart. Het verzoek was om de activiteiten die plaatsvinden bij Boer Bart te onderzoeken. We hebben volgens onderzoek gedaan naar die activiteiten en de omgevingsvergunning. En die vergunning hadden ze dus net gekregen. Ja, Dus ik heb dus dus, toch ik zijn heb dus, ja, er is één persoon die het een handhavingsziek in zien. Ja, dan werkt het nog een keer alleen nog in heel extreme geval. Maar van wieken dat wie in het geval. Dus de gemeente moest wel onderzoek doen. En de gemeente heeft concludeerd dat er net meer voldoet aan die vergunning uit 2020. Dus juridisch jongen heeft de gemeente misschien wel gelijk. Alleen wat ik zeg, gevoelsmatig is dat natuurlijk heel krom. Ja, oké. Maar Ja, is er net sprake van oneerlijke concurrentie? in wat Nou, geval. zo in een normaal... Zo in Maar waar zou hij dan concurreren? Ik probeer het uit te lezen. Ja, maar presentator, dan was hij Daar is een helemaal restaurant in over Ljouwert. Ja? En de buurman die begint een juwelier. En die juwelier denkt, nou, ik verkeep hier even wat broodjes erbij.
Dat mooi, tot 10%. En dan zei de juwelier, nou, die broodje dat er een uitsmiet erbij. Ja, hij wist dat er nog wat meer eten bij. En dan werd hij niet in de concurrent, zonder dat hij een vergunning had van dat restaurant. Dan werd het restaurant in de lijst toch leuk. Dus zei hij van, ja, hallo, dit kan toch niet ineens? Ja, maar het gaat net om het hele restaurant gebeuren. Het gaat net om concurrentiebeding Nee, of dat nee, soort dingen. Er nee. is hier in de omkreten die het ervaart oerlijst. Ja. En die heeft een handhavingsverzoek. Ja. En Dat is wel een dus beetje, er- is dat een beetje snitje trouwens? Ja, misschien. Maar goed, in dit geval vind ik wel regels bij regels. Ja, als je ergens oerlijst van haar, maak je mogelijkheid om daar een handhavingsverzoek voor in te chainen. En dat dan, en dan maakt de gemeente dat uitvieren. Ja. En de gemeente die zit nou een keer om die regels vast. Die bedenkt zichzelf ik net altijd. Of die kan wel bedenken, maar die geeft wat die hier toe heeft heen om de die on te vergunning passen. oudoen, maar daarin bepaalde uitzonderingen, zodat hij op deze manier beginnen kon. Ja. Alleen het is gewoon wat uit de hoorn roen. Het is wat te grut groeit in die zin. En kan elke boerderij dan een restaurant beginnen haast? Als ze daar voor een vergunning omvregen. Ja, maar dat had hij net. Jawel, hij Ja, heeft wel, die vergunning wel. 10%, ja, Alleen dat is het ding. het is de nevenactiviteiten binnen te grut worden. Ja, oké. En ik denk je dan we nog weer discussiëren, want op het moment dat 10 eigen vleesverkopers in het restaurant, ja, je hebt dat dan bij het agrarisch verzetten van die producten, van die vlees, van die melken, of is dat dan een nevenactiviteit? Ja, zeg het maar. Ja, hier verkeert het net er gewoon niet in een woorden grut opkepen, maar hier verkeert het zelf. Ja, ik zou dat alleen maar goed vinden, eerlijk zijn. Laten we hopen dat ze er machinaal niet komen. Dat was dan een punt om uit, hè? Als volwassen mensen. Nou ja, ik vind wel dat Janko gelijk heeft. De Fries van de Wieken. Waar is deze week de Fries van de Wieken? Waar kwam deze week weer een soort in het nijs van Sibrand Buma en Tim Douwsma. Welke Fries voelen we op bij Arjen Bosselaar? Technisch is de Fries van Vriendenwieken, want het gaat door Arroende Wieken vreed. Lekker begin dit. En technisch journalistiek in Fries, denk ik. Ja, ze is opgegroeid in Friesland, dus laten we direct maar even zien. Nou, wat ik hier net in het dorpshuis verteld heb aan de inwoners van Ternaert en van Wierum, is dat wij met de NAM tot overeenstemming zijn gekomen. En dat betekent dat we geen gas gaan winnen hier bij Ternaert onder de Waddenzee. En vooral duidelijkheid, no net budget, nooit net. Zeker. Want die rust en duidelijkheid verdienen de bewoners hier in Wierum en in Ternaert. Deze kwestie sleept al hele lange tijd voort. Voelt een beetje als een gebed zonder end. En daar is vandaag een einde aan gekomen. Kun je dat nou dus definitief net toch? Gaat definitief net erop. En wordt het dan begrijp als bij de gasboring beton erin smieten en zo? Of is dat een beetje... Nee, nou ja, dat is dus de hele truc in dit geval. De gasboring bij Ternaert is nooit uiteenzet, dus er hoeft geen put dicht te worden. En dat is de eerste keer überhaupt in Nederland. Vooral wie doe ik net steeds, maar het is de eerste keer in Nederland dat er toch massaal protest, massaal verzet van oerheden, van burgers, van actiegroepen. Dat de gaswinning überhaupt net eens begonnen is, dus we hoeven net stop te zetten. Deputaire Friese Douwster hier toen een oerwinning van Friesland. En dat is het natuurlijk. Ik bedoel, Ja. wetskip wie je in, provincie wie je in, gemeente wie je in, dwarsbelangen wie je in, iedereen wie je in. En ze is eruit kwamen de NAM. En dat is alleen maar goed nice dan, denk ik, voor het water. Ja, dat is wel een soort inkomstenmis. Ja, maar door was dus lever yield en een Waadzee die het versoept dan Nee. een uniek gebied van de Waadzee behouden. Nee. Nou ja, we mochten net meer van een nuance wijzen, dus dan doen we het zo. Nee, ik vind dit ik een En dus was ze geen Fries, maar ze is opgegroeid in Beestersweg. Dus Dat is Sibrand. ze is opgegroeid in Beestersweg, Sibrand, dus dat telt. Ja. Wil je hem nog? Ja? Nou ja, mooi. Team gasboren? Nee, absoluut niet. Nee, geen niet in, hè? Nee. Nee, en we hebben gas nodig en zo. Maar dat is, zolang als die zelf afhankelijk hoort van gas, denk ik net dat er ooit echt vooruitgang in komt. Dus kappen maar mij. Zwaar je maar dat is het orenbron van energie. En, Nou, dat is natuurlijk wel shit. We hebben nog gas nodig en dat hebben we ook nog wel een periode lang in Nederland. Alleen nog, we hebben net al het gas wat er in de dat je werken, wat grenzen gas veel, dat liet we gewoon mooi zitten en terugte. Het is net zo dat we daar toch al het gas dat er maar in de groen zit, direct uit helemaal. nee. En zeker in zulke unieke gebieden als het waard net. En er zijn dan heel soort lietsere gasvelden, vooral werd nog wel. Ja, ik vind het gebied. ja. Maar ik zou zeggen, de Noordzee op. Daar zit echt nog genoeg gasvelden en dan zit het volle minder meestal niet paard. Ik zou zeggen, investeren in orenbron van energie. Zeker. Maar En doe dat vooral. En als dan nog wat nodig is, dan helpt het laatste beetje, maar zolang het Uit de maar nog Noordzee. gas. Maar Maar is er op Noordzee daar geen les van? minder. Waarom? Dat is Noordzee is wat jipper, zoals het wist, Roelof. Ja. Komt ik net droeg te lezen bij App en Vloed. geen UNESCO. Dus, geen UNESCO uniek voor het erfgoedgebied. Geen natuurgebied?
Ik heb de laatste heel verhaal, de de wie ik maar zo'n vrouw, maar dat wie hoe de Wienmoenparken op zee. Ja. Maar die farmen dan ik wel weer hun eigen mini-ecosysteem. Ja, klopt. Helemaal Maak ik wel, beesten die er dan juist weer dingen. plakken en die Precies. voert en dat soort dingen. En dat ja. loopt dan met vissen hoor. En dan krijg stroming en kreeg ervan. je hele leuke dingen. Maar ze ook wel oppassen dat het net de volle vogels loopt, want die Die vliegen dan weer in die Hey, dat weer. jukken, maar ja. Dus heel goed. Die Wienparken op zee. Ja. Ja. Lipje die leven. Maar dan beter. Maar nu hebben we al 4 weken een oren intro beloofd. Nee, Dit bloot hem. dit bloot de intro. Dit is een onverslaanbare intro. Maar gewoon, dat vulde ik nooit? Nee. Nou, kom maar. Nou, even zin ik gewoon in. Kom ik deze keer met een tip waar je daadwerkelijk meestal wat aan hebben. Leuk. Ja, ik denk ik brek eens maar Ik alles. heb even Verleden 6. Ja. En want zoals je weet, want het gaat natuurlijk nou €20 die stroom en de noodpakket en dat soort dingen. En je kent mij, ik ben een overlever van de grote stroomstoring in 2024, augustus. Never forget. Never forget, hashtag never forget. Ja, dus kom ik even maar een goede tip, want ik heb daadwerkelijk toen... Je wist wat het is. Precies. Door heeft het mij Ja, dus er zijn al experts op tv die dan over vertellen wat Die moet in het lullen maar. noodpakket. Ja. Nou, luister maar gewoon naar mij. Ik ben gewoon een overlevende. En ik heb een apparaat. Heb ik namelijk mooi om. En dit moet in het noodpakket. Dit is de Knijpkat. Emergency Weather Radio. Zo. Ja. Ja. Maar goed. Een effectje erbij. maar dit is het. Emergency Weather Radio. Ja, Emergency Weather Radio. Dat is net het merk, dat is een genre. En wat maakt het nou? Want, nou ja, je hebt dus geen internet. Dat is het belangrijkste. Dus je wifi valt uit, dat snappen mensen wel, maar je telefoon valt ik uit. Je hebt geen, tenminste, de internet ervan. Ja. Want de zendmasten binnen al uit. Dus dan moest je informatie hebben. Nou, dit ding, dat shut eruit als een zaklamp eigenlijk. Maar er zit ik een radio in en een opwiending. Dus ik kan op deze manier stroom Doe toch even bij de... Stroom genereren, zo klinkt dat dan? Ja. Nou ja. Zo, Ja, dan doet hij het. nou, Dat Dat werkt. zaklampen bij. En de radio dat het ik? Maar dan kerst dus daadwerkelijk de radio. Oeh, de yes, ik wel een beetje. Johan Terpstra die ervoor. Nou, dat doet niks. Nee, we die audio zitten bleef. hier, Hij zit hier in mijn zender. we zitten hier in een beuken natuurlijk. Ja, Dit is Radio Oranje. Nou, ja maar. Dat wie de stroom ik alweer. Dus het zit ook constant op te draaien. Maar, dus zo'n zogenaamde noodradio. Ja. Dat wordt onraad. en, Nee. maar dan heb je informatie Maar- ten alle En tijden. hoe doen we dit? Dit is voor deze wie jouw tientjes. Maar dus krijgt de experts en zijn Ah, uit te ja. krijgen. Maar op het listje in het noodpakket stond daadwerkelijk een boeslamp en een neetradio. Ja, en dat is deze. En wat Ja, nog maar dan jouw toch leak. Nee, ja, maar dit is extra goed. Wat ik nog goed is er is nog een USB-dingetje. En dan kan je die telefoon namelijk opladen. Maar de heeft niks aan Dat die is toch telefoon. fantastisch? Zo krijgt de heeft niks aan die telefoon. Ja, dat kan je wel bellen. Foto's meid. Precies, voor het nageslacht. Ja. Dus het- Maar doe kist, als dat ding, als er onder is en dan gaat je telefoon er tijdelijk in, kist Die telefoon opladen. handig jong. Zit er een satisfier in? Dat is zelf een keer wel met. Hoe satisfier sprutsen? Ja. Want we hebben weer nog meer nice deze week. Hè? En ik weet niet of we hem even zien kennen, maar er is een kaartje op je website. Ja. En op dat kaartje, dat is zien. Oh ja. Tel dus ik het anders op. Ik zie 103, 1 en 2. Dan komt het op. Nou ja, Sibrand is een gek op kaartje. Ik weet dat kaartje ook. Ja. Wist je wel dat En op kaartje ook? wiskunde. Nee? Ja, maar dit kaartje, wist hoe dat nou ook in kennen, Janko? Want 103 bij Ljouwert, 1 bij Waardhoeken, 2 in Zuidwest-Friesland en 1 in de instelling Ik weg. heb geen idee. Nou, dit kaartje... Drugsman? Nee. Biologische boeren? Het al seksvergunningen. Vergunningen voor sekswerkers per gemeente uitsplitst. Ja, ik snap de uitsplitsing net helemaal, maar het lid was je volgens mij waarom Ljouwert de haardstad van Friesland is. Ja, er zitten 113 in jouw. 113 vergunningen en 1 in de instelling werf. Mag ik het kaartje nog Die een keer heeft het zien? nog Want best druk op een waardhoeken. Ja, maar dat is dat- Die 1 op de Waardhoek. Ja, nou, dook op zo'n beeld. Ik weet het wel, wist misschien werd dat ja. zit. Ja, er zit dus 1 in de Waardhoeken. Zo, die eerste stellingwerf, dat weet ik. Dat is volgens mij Olle Bekeep. Vraag je me net waarom ik dat weet. Nou, Maar volgens mij zit dat ding er al heel lang. Waar je aan het voetbal heen bent Maar dat zit ik natuurlijk. hier niet in de Waardhoeken. Dokers. Dus, Ja, ja, zit Dokers aan, erbij. dus waar is de hoerenbuurt van Zit-Anne? Ik heb geen idee. De rosse buurt van... Dat heb ik helemaal mist in mijn ontwikkeling. Nee, ik kijk hier de niet. best er net op die zandje in de Hindenbracht er hem uit van nou. Nou, ja, Dus nou 18 best nou Janko. een man worden. Maar hij heeft een vergunning van sekswerkje en dan kom je ook uit de Waardhoeken. Mail u eens even naar roelof.devries of friesland.nl. Wat mij ook opvoelt, dat dus Jervin totaal ontbreekt, blijkbaar. Ja, maar die had, ja, volgens mij had die wel. We hier les Bureau de Vries. Er zit iemand uit de gemeente die daar. Er zit een wolraam, maar die ben al illegaal.
Oh, dat wordt gedoogd, hè? Maar ik weet niet of dat nog daadwerkelijk... Ja. Maar ja, ik bedoel, het is wel heel erg... Je vergunning, kijk, dat is boebad. Precies. En zolang ik niet genoeg laait, dan is het blijkbaar prima. Maar bij een klacht dan correcteert. Het nice wie ik dat de wijze op de skop had. Zoals je zeggen, binnen dus 130 vergunningen in Ljouwert. En ik Ja, die zal haast al hier op een wijze dat zitten. lijkt mij dan wel, ja. Maar Ja, dat- of ik kan gebeuren, ik toch? Nee, het kan gebeuren wie illegaal, hè? Oké. Dat wie gewoon een wenning... wie Maar suiker de meters wijze net, 200 bij u waai. Dat wie dan Ik een weet het net, parkje... ja. 130 raam? Dat zoek in. Geen idee. Maar de ben hield hij minder. En ik geloof ook van die routen die daar binnen, dat er maar een heel leads deal of volle minder als dat het wel weg gaat. Net al eerder. Nee, het is echt het centrum van seksuele Ljouwert. Dat is echt vertoeten is. Hè. Dat is eigenlijk een veel mooi woord. Vertoeten is. Ja. Dit is. En ook binnen er dus... Klopt. Wat? Ja, maar hij maakt Zag dat ik grapje, maar Ja. seks, tuten. Oh ja. Vertoeten is. Tuten is. Dit is. Nou. Er zijn ook 3 opties om het op te knappen eigenlijk. Je mag kiezen. Ja? Optie 1 is het gebied wordt opknapt, maar via dat bloot het allereerste staat het is. 2, het gebied wordt opknapt, prostitutie wordt meer clusteren. Dan verdwijnen er dus routen. En dan komt dan ik rond van wenjen, werkje en horeca. Of 3, de prostitutie verdwijnt er heel de wijze wordt een plak om te wenjen en te werken en de prostitutie zo in de oors geconcentreerd worden. Matten 1, 2 of 3, Janko? Twa. De Gies nooit Niks. een centrum. Maar dat werkt toch nooit? De Gies nooit een oorcentrum vinden waar ze dat Del zetten kennen. Of de meeste, ja. Ze gaan nou echt net bij dat NS-station Werpsterhoek, dat ze daar niet eens de Nee, losse buurt maken. nee. Nee, dat is... krijg je net iedereen met de voor. trein erin. Ja. Combi-deal. Maar dat werkt het nooit, zoals Nou ja, nou ja, dan moet het clusteren worden. Dus dan een literstik van de wijze moet het dan op komen. En dan alsof in dat orengedeelte zat er direct naast. Alsof daar niet eens hele bloeiende horeca... Nou, en, als het dat opknapt, kent toch dan prima? ken het wel. Ja, Dan dat- ken het wel, jawel. Dat En is als toch in heel protte plakken. Maar En wat studentenwenningen eromheen. Ja, in 12 rijdt er al. Twa, ja. Ja, 1 of 2 rijden, dat is lieke mijn optie, dat netwerk. Ik ben dus eigenlijk ik wil niet zo dat hij net gewoon blauwe mat. Ja. Maar, Ja. en Een dat plak, het wel een plak waar je te en dat lang het wel kennen een voor opknap- sekswerk. en dat het wel een opknapbeurt verdient natuurlijk. Ja, het is inderdaad nou net noffelijk om daar om te rennen. En dat ik net eens bij Delta erin had, want dat zei van mij de wethouder ik. Maar ja, ik vind wel dat er een plak wijzen moet. Nou ja, er is een plak nou ja, knap dat op, zorg je dat... Maar ja, kom je me wel eens? Nee. Nee. Maar dat wil ik vrij... Maar- Wat serieuzere vraag dan, maar ik bedoel het wel. Er is er wel eens langs. Fietser wel eens deel, of ja. Ik zeg het dan net u. Het Nee, dat is klopt. altijd en dat stinkt erin. Ik gewoon ik dealers roen en ja, ik wil jij dat. Maar daarom opknappen toch? Nou ja, Wat er gebeurd heeft zo. En de oerleg gewoon pakken. Jongen, daar was hij weer hoor. Wat zijn er nou weer? Dat mag gebeurd. Nou, Dat Roelof. doen we serieus. Ja. Ik krijg dus ik maar niet meer. Ah, Ja. Oh ja, dat was ja. wel een oorse schuld. Oh ja, nou is de Noorse Ik schuld. vond hem wel leuk. Ja. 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 Maar wat ik onvoorstelbaar vind, is dat het saloesje is. Terwijl je kent dat toch ik wel beveiliging, controle, politie. Wat Nou, dat is een beetje het imago wat er ook omheen hing. Want als Ja, maar waarom? Ja, maar misschien dat als de politie weet ik, maar beveiliging en als dat op die manier helemaal dost, dan verliest misschien alle klanten weer die daar graag komen. Ja. Ja. maar ik denk als dat Het is natuurlijk een aparte business. een noffelijk gebied maakt, is wat ik bedruwen, zitten horeca, eventueel wijnen, van die oerlijst aankomst, dat het automatisch noffelijker wordt om daar gewoon te erin zonder dat het per se daarheen wordt. Ja. Dat het voor iedereen noffelijker is. En om dat te werken en om dat te recreëren Ja. in de horeca. Alles. Ja, het is wel op zich een mooi gebied. Hè? Nog in het centrum, Ja, aan de ja. grachten. Nou, dus het het is, is een beetje ja. schande dat hoe het er nou bij uit. De uitlaatklep van Roelof. Siebrand, Dosto, vrijwilligerswerk? Nee. Arjen? Op dit zuid net, nee. Janko? Goddien. Ja, ik wel. Ik ren iedere keer per collecte voor een nieuwe stichting, dat is het. Nou ja, dit is dus mijn ergernis. Oh, Gaas wat. hier is leider bij Blauw-Wit. Oh god, hij is, ik zit 2 weken in. Ja, dat iets. Een rent voor de spierziekte bij de Doorndaal. Ja, Dus ja, ja. Eigenlijk voor maakt hemzelf mij dat dus. ik wel, ja. Jou en meer geldt om een goede doel? Ja, het is daar komt natuurlijk wel. Wees daar lid van? Nee. Nee? Sponsorkind in Kom Afrika. op, hé. Ja, soms wel. Maar ik ben eigenlijk tien goede doel. Waarom? Hier jongen, Nee. bam jongen. Nee, maar dit is terecht. Goeie doel binder omdat politiek te kwart zit. Goeie doel, zo'n moestallig wijs. Oh nee, ja, dat is net weer. Nee. er ben goeie doel, een heel soort zelfs. Ze ben van goeie doel. Maar ze zoen net nodig wijzen, matten, als de politiek de zaken op wat had. Dat is natuurlijk net weer. Tuurlijk wel. Nee, maar de stichting voor hulpbehoevende egeltjes, die hoeft net van mijn belastingcenten oerijn houden te worden. Maar het is
De kist het wel, als je dat wichtig vies, dan kist je Jan onder de Stichting voor Hulpbehoevende Egeltjes. Maar Nee, ik vind dat Oerhiet alles oplossen, maat. Dan maar meer alles. belasting. Nee, tuurlijk, dan maar meer belasting. Nee, reserveert hier aan tafel, hè? Ja. Oude communist. Ja, de rest er net op, dit is Siebrand. net communisme, maar Nee? dit vind ik wel. de oerhiet maar alles met betalen en oplossen. Ja, en wie betaal je dat uiteindelijk? Want wie is jouw deel aan Oerhiet? Ik ben van Gutspad, hij wil maar meer. Dankjewel. Maar goed, doe vind ik dat we dus meer om goede doen doen of zo? En vrijwilligers willen. Ja. Ik zou wel graag willen dat mensen dat we iets meer doorgaan, iets meer vrijwilliger. Want ik merkte van ik wil maar ouders wist wel dat ik denk, nou ja, je zou best wel eens een keer wat meer van kennen. En daarmee kom ik op dit filmpje. Dit filmpje wat we nou snel laten gaat over Leon. En Leon die ken ik al zo'n 2006 Santje. Die stalkt me, zeg maar, op Messenger. Stuurt me één keer in de maand of één keer in 3 maanden stuurt hij me een berichtje. Hij is slechtziend en had een geestelijke beperking. Maar hij doet wel om fietsen en had ik hulp nodig. Kijk, dit is de flits van Snits. Leon. En Leon is een echte wielrennerfanaat, of niet Leon? Ja. En Leon is op zoek naar piloten. Want hoe meer piloten, hoe meer kilometers. En hoe meer kilometers, hoe meer wedstrijden je gaat winnen. Toch Leon? Precies. Dus ken jij, of ben jij iemand die Leon kan helpen als piloot? Geef je dan snel op via de website. Zo kan Leon meer Kilometers maken. Precies. Zou je me ommelden willen als piloot van Leon? Ik denk dat, Zeg nou maar eens nee. ik denk dat Leon net met mij op de fiets wil, want dan gaat er net verder van. Nee? Nee, dat denk ik net. Op zich wel, wel leuk. Ja? Nou. Nou, ik zag een reportage van. Ja! Heer. Mag ik stel een reportage hoe dat... Siebrand? Een keer. Met Leon. Een keer. Wat Patrick Bos net. In de stromende Rijn. En dan hebben we maar- krijgt zo'n op het Min- beeld. Piloot van Tristan Bangma. Ja. Nog steeds trouwens. Mint, Ja. We breien er een aan. Oh. Vind je dat goed? Best. Zoek dan wel even... Ja, dit wie Nijsmakkers. Ik waarom te zien op televisie. Else Vrede Joen, Else Vrede Moon online. Als podcast en Else Vrede op YouTube. En je kun je abonneren op YouTube. Maar dit moest toch voor de eind? Ja, ik ben vier. Oké, goed weekend. Nijsmakkers.